Waar gaat de reis naartoe? Nu naar de Achten en morgen naar Stiens. En wat gaan jullie er doen? Kennisbezoek. Die hebben we vorig jaar ontmoet in Oostenrijk. En dan gaan we een kopje koffie drinken. En hoe is dat zo ontstaan? We zaten in hetzelfde hotel, dus ja, dat klikte. Kennis meegemaakt en ja, vandaar dat we zeggen van we komen een keertje bij jullie aan. En dat vonden ze prachtig, dat vonden ze leuk. Dus ja, vandaar dat we dan een keertje een weekendje hebben gepland om die kant op te gaan. Het is toch een hele afstand, dat doe je niet zomaar in één keer. En reizen jullie vaak op de motor? Ja, Regelmatig, ja. best wel. Met de motorclub gaan we ook weekendjes weg. En dan, ja, dan gaan we meestal wel de andere kant op, gaan we naar Duitsland die kanten. En bij wie komt deze passie vandaan? Bij jullie beiden? Of? Nou, de passie is eigenlijk van mij. Al heel lang, maar ik heb pas bij mijn 40ste heb ik pas mijn rijbewijs gehaald voor de motor. Dus... Hij mocht niet eerder. Hij moest eerst een beetje verstand krijgen. Daar ben ik wel benieuwd naar. Hoe zat dat dan precies? U wou het eerst niet hebben? Nee, vroeger vond ik het niks. Het gaat veel te hard. En hij gaat nog af en toe wel eens te hard. Ja, hoe gaat het nu als jullie die kant op rijden? Gewoon netjes tempo? Of? Ja. nou, met z'n tweeën rijden we netjes tempo. Maar als ik alleen rijd wil ik nog wel eens ooit iets harder rijden. Dus voor uw eigen veiligheid is het ook wel goed dat u mee bent. Inderdaad. Dan wel. Ja. Maar is dat onderweg wel eens gebeurd? Dat jullie later aan de kant afstapten en dat u tegen hem zei van nou. Nee, Nee. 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 Als we samen rijden kan ik mij goed beheersen. Er zijn nou ook 115, 120, veel harder rijden we niet, terwijl je hier 130 mag.